Welcome, Ram mensen. Het is de maand van december. Oh, goed. Ja, mijn ogen zijn een beetje klein. Ja, ik heb in me. Maar, ja. We gaan even kijken wat gebeurt voor jullie Ram mensen in de maand van december, oké? Dus in de maand van december, het is druk, oké? Een heleboel drukte in de maand van december. Daar is geen vraag. There is a family lid that is a crave. Your instinct over a crave and Leo was on target. Okay. Deze mensen hebben heel veel geld genomen dat hij was niet van op de hoogte. Okay. And is here for a Scorpion vrouw. Mensen recognize what a Scorpion vrouw have done. Sommige van jullie Ram mensen dat is getrouwd met een Scorpion vrouw. Je gaat echt een eind hier brengen met de huwelijk, de marriage of de relatie. Oké. Jonge Ram mensen, als je begint social media, het gaat goed lukken voor jullie. Dus als jullie willen iets nieuw op social media, het gaat echt goed voor jullie Ram mensen. Ik zie geluk op social media. Oké. Geluk around the dorp of zo. Oké, maar het is meer op social media. Het is in de huis van social media. Sommige van jullie hebben een geliefde in het buitenland of een geliefde in een andere plaats. Oké. En het is een situatie, voor sommige van jullie is je geliefde. En je wil de persoon bij je komen voor kerst. En je belt de persoon op en zegt, waarom kom je niet voor kerst? En diegene begint om te zeggen, ja, maar ik heb geen geld of zo. Nou, als je de geld aan de persoon stuurt, ze komt niet. Maar als je de ticket boeken voor de persoon, dan komt ze, oké? Nou, Ram mensen dat hebben een jong kind in het buitenland of in een andere plaats of zo, is hetzelfde. Oké? De kind wil niet bij jou voor kerst, oké? De kind wil gewoon de geld hebben. Dus je gaat de geld even sturen, maar de kind komt niet. Oké? Alright, we gaan even kijken je huis, Ram mensen. Omdat de eerste week heb je de energie van de zon. Nou, de energie van de zon is geen succes. De energie van de zon is over loslaten. Loslaten, oké? Dus de energie van de zon komt om te zeggen, luister Ram, je moet deze issue, deze probleem, deze situatie even loslaten. Oké, als je laat de problemen, de issue en de situatie los, wat gebeurt is dat een genezing komt binnen. Oké, dit is de engel. Dit is de engel van genezing. Oké, dus het is een situatie waar je moet loslaten en maken en een boodschap persoon. Sommige van jullie Ram hebben some sort of a probleem, issue met een maken of een boodschap persoon. En de universe zegt, het is tijd nou om deze mensen los te laten, of deze issue, deze problemen los te laten, zodra nieuwe dingen kan in je leven binnenkomen. Oké? Dat is iets wat jullie Ram vasthouden aan. En het is wanneer de I zelf, de bewustheid zegt, laat deze dingen los, zodra dat jij dat doet, komt iets veel beter binnen voor jou. Oké? En dat gaat jullie helpen. Nou, de tweede huis is de huis van je money. En de huis van je geld, je financiën, je rijkdom en inkomen. Verdriet. Heleboel verdriet. Confusie. Verdriet. Dus Ram mensen, some sort of problemen komen op in je tweede huis. Je tweede huis is de huis van je geld, je bezetting. Ja, en heleboel problemen komen op in deze huis. Oké? Omdat een crave en een Scorpion creëert heleboel chaos around jou. En dat create chaos around your financial flow. Dus Ram mensen,
woord voor de ziekte, dat met de huis van je geld, dat is het tweede huis, daar start de energie van de moon in de tweede huis. En de energie van de moon is chaos around je geld, okay? And this comes to an end. It is so, it says there was so much chaos, confusing over your financial flow. And that come to an end. It was as if it drippled, done floaty, done runty, done drippled it. Okay? And it come to an end, omdat je gaat even een oplossing. Omdat nou kom je achter, wat was daar aan de hand? Dat mensen creëren some sort of a illusie around your financial flow. Dus soms dripped it, soms runt it, soms floated, and then niks. Okay, en daar kom je achter hoe ga je dat situatie even gebalanceren uit, okay? In de derde huis van je environment, dat betekent dat je dorp, de omgeving waar je woont, je gaat op een quest. En als je op de quest gaat, krijg je geluk. Oké, dus als je gaat even op zoek naar werk in je omgeving, of ga je op zoek naar iets in je omgeving, dan kom je daar, dan ga je werk vinden, oké? Als je gaat helpen met some sort of problemen in je omgeving, en je gaat op zoek iets in je omgeving, especially jonge mensen, je krijgt best wel wat je bent op zoek, oké? Je krijgt meer. Voor bijvoorbeeld, je denkt, oké, ik ga even een YouTube channel gaan beginnen. Ik ga het gewoon in mijn omgeving even gaan vragen, wat is het probleem, bla bla bla. Dan je wordt een succes, oké? Dus iets in je omgeving, wat je gaat even, je focus op, dan ga je en word je succes. Sommige van jullie gaat op quest, met andere mensen, om andere dingen te doen. En je wordt gelukkig hier, oké? Zeer, zeer gelukkig, oké? Now, in the family, the energy van de ster is here. And the energy van de ster, leven op informatie. Oké, de energie van de ster is waterman. Waterman is op zoek naar geld. Oké, it's as if there is some sort of a problem waar geld is vermist. En jullie rammensen hebben een verdenking dat het heeft mee te maken met een Leo. And he was on the money. En Leo heeft een heleboel geld genomen en het komt best wel uit. Wie is deze Leo? Is het je kind? Is het, wie is deze Leo? Okay? But this is a family lid of a Leo family. Is degene dat heeft een heleboel geld genomen. Omdat je instinct over a family, van de energy van de family is movement, removal, an end, a tower moment, ontploft, problemen in de family waar het gaat over een heleboel geld. En je instinct was juist dat een Leo heeft de geld genomen. Oké? En zo kijk je naar huis van de vriendschappen. Ik zie dat je gaat even terug naar iemand je excuses aan te boden met bloemen. Dus ik zie dat jullie Leoman wil acten naar vrienden. Even communiceren met vrienden en je excuses aan te boden over een probleem, een issue, een situatie dat is boven water gekomen. Ik weet het niet als je is klaar daarvoor, maar als je wil gaan, misschien is het een goed idee. Dus ik zie dat jullie rammensen en oude rammensen wil je excuses gaan aanboden aan een paar kennis in de eerste week van december. Of wanneer.
Op de werkvloer, some sort of a work, samenwerking met de tweeling, met de maag, is now over. Ik ken dat jullie Ram en de maag have collaborate on some sort of a project, network, samenwerking. It is now over. Okay, a completion, and the completion have mee te maken met iets op de workfloor. Dus ik ken dat je werkt vanuit huis, of je bent een ondernemer en je bent samen overweg met een situatie. Je kunt samen in de boot gestapt met een maag. It is now over. Okay? The network, the collaboration met de maag is now over. Okay? So laat me los. Ik zie completion. And it was some sort of a collaboration op the work floor with a project met een maag. It is now over. Ik ga niet lukken. Okay? Ik niet lukken. It is now over. Ik ken een maag in a corporation institution dat je het collaborate met. It is now over. Nou, jonge kinderen. Daar zijn jonge mensen, je val in de huizen van contractual agreement. En ik zie dat jonge mensen, dat ging uit op een quest. Misschien werk te zoeken, part-time werk te zoeken en dat soort van ding. Ja, het is daar, maar het is heel veel werk, oké? Is de 9 van staven. Dus de werk is daar, maar het is heel veel. Het is niet makkelijk, oké? Het is heleboel werk, oké? Sommige van jullie jonge rammensen voelen victimized, oké? Door een oude vrouw. Dat de oude vrouw verbruikt je om heleboel te verdienen, maar betaal je weinig. En ik zie dat komt op. Het is zoiets als, ja, weet je, ik wil best wel werken, maar deze persoon heeft zoveel werk aan mij gegeven, maar ja, mijn verdienste is niet zo goed. Maar je recognize dat deze persoon gebruikt je, die victimize je, oké? Dus als de oude mensen ga je aannemen en niet op de maatwaarde. Je moet even de maatwaarde gaan kijken, omdat ik zie dat dit gebeurt met heel veel van jullie rammensen. Dat de oude persoon ga je verbruiken, oké? En je wordt en je voelt victimized over een situatie. Dus het is zoiets als je zit keihard om te werken, maar minder onder de maatwaarde, oké? En dat moet gestopt worden, omdat als iemand wil werken, iemand wil gewoon werken, oké? Maakt niet uit, betaal de mensen wat ze moeten betalen, en het heeft niets mee te maken met kleur, het heeft mee te maken met je ervaring, oké? En je diploma's. Nou, zorgen over de growth van een project, zorgen over de relatie tussen u en een Scorpion. En sommige van jullie mannen gaat besloten, als je bent getrouwd met een Scorpion vrouw, dat deze relatie gaat niet door. Je recognize dat je hebt alles gedaan en gewerkt daaraan. Het kan een Scorpion, het is in de huis van de Scorpion. Een Scorpion vrouw is nou, maakt ze nou zorgen, omdat mensen recognize dat een Scorpion vrouw heeft iets gedaan dat was niet door de boek. Deze Scorpion vrouw wordt ontslagen. Mensen nou recognize dat deze Scorpion vrouw heeft altijd, is zoiets als, ze maakt hetzelfde fout, ze doet dingen dat is niet boven water. Het is zoiets als deze Scorpion vrouw was niet qualified for the position dat hij of zij is in. En dat komt op, oké? Dus die gaat de Scorpion vrouw van zijn position weghalen, omdat de kwalificatie was niet goed. En dat is in de huis van korte termijn, contractual agreement, uitzendbureau, 10-40 uur, oké? Korte contractual. Dus het is een situatie waar, het is niet long term. Dus je werkt via een uitzendbureau, which is, ik denk, 1046 uur, wat je moet doorgeven. Maar de contract wordt vervangen van wekens dat de werk
Ja, je bent niet goed met wat je doet. Dus, of deze vrouw past niet bij, de werkzaamheid. Oké. Van de factuur. Dus ik zie zorgen, omdat het is zoiets als deze vrouw zit in de position en werkt voor een artsenbureau voor een heel lange tijd, maar de bedrijf heeft de vrouw nooit aangenomen vanwege doordat, ja, de bedrijf ziet geen nieuwe, weet je, verandering in de vrouw. En het is iemand dat is altijd, ze denkt dat, weet je, ze doet alles goed. En het is een situatie waar je maakt je beslissing, het is goed. Oké? Laat maar. Want je zag dat het ging niet goed. Het is beter vanaf nou, dan je laat het even gaan. Oké? Nou, dames en heren, dat je hebt kinderen in een andere staat of zo. En je wil de kinderen naar huis komen voor kerst. Het is moeilijk, omdat de kinderen hebben geen zin eigenlijk. De kinderen willen even op zichzelf blijven. En ik zie dat sommige van jullie rammensen zitten bellen en te nagen. En maar de kinderen eigenlijk wel op zijn eigen zelf. Dus ik zie dat deze kind is in een ander plekje. Maar de kind liever blijven met zijn kennis of op school. Ze liever daar. Ze wil niet thuiskomen. Het is jammer, maar het is wat het is. Oké? Het is echt jammer, maar ja, je kan niet laten kinderen, vertel kinderen, especially wanneer ze zijn oud huis, dan is het moeilijker voor ze om te vertellen. Oké? Een huis met career is zoiets als even mensen zitten aan jou te vertellen, find your self-worth. Dus je boss, of je supervisor, of je boegleider gaat even zeggen, Ram, ga even op zoek naar je self-worth. Sommige van jullie gaat even recognize dat je bent beter dan, je hebt heel veel wijsheid, wisdom, ervaring en je kan een hoge positie of een andere positie krijgen. Oké, dus het is zoiets als opeens je gaat op zoek naar een betere werkzaamheid of een betere position of een betere position. Oké, ga op zoek naar je self-worth. Oké, soms mensen werken underneath the level omdat op de bepaalde momenten dat ze is op zoek naar werk, ze nemen een vacature aan. En dan recognize, wow, nee, ja, en daarom, ik zal zeggen, en dat heb ik ook geleerd, neem niks onder je vak, weet je, verander, als je gaat veranderen van vak, zeg maar dat je bent een boekhouder, en je gaat boekhouderkundes gaan doen, maar blijf daarin. Maar niet dat, het is moeilijk, dus je gaat even een receptionistbaan gaan nemen. Het verwisselt. Mensen willen zien dat je werkt in hetzelfde vak. Als je bent een treasurer, of je bent een boekhouderkundige, je bent een administratiemedewerker, weet je moet in dat vak werken. Dus heel veel mensen is zet onder de druk. En dit is iets dat ik vind dat de CWI en de CWI moet even gaan bekijken. Vanwege dat er is zoveel mensen. En ik merk ook dat zoveel mensen dat hebben zoveel ervaren. En hebben heel lang gestudeerd. Maar niet iedereen kan zichzelf verkocht bij een sollicitatiegesprek. Oké, er is een situatie waar niet iedereen, oké. En sommige mensen zijn gewoon verkoopster. Dus die kan alles aan wat verkopen. Maar sommige mensen kan echt niet. En ik vind dat heel veel mensen deden de opleiding. Ging door de opleiding. Ga op zoek naar deze mensen. Dat heeft ze zelf ingebeurd. Opleiding gedaan. Zet ze on the work. Oké.
we willen zoveel mensen even gaan meenemen in Nederland. Maar toch hebben wij mensen dat is geïnburgerd en nooit aan de werk komen. Oké? Dus het is niet dat die mensen wil niet aan de werk komen. Het is dat die mensen wil wat ze hebben gestudeerd en opgeleid daarin dat vak gaan werken. Oké? En ik zie dat heel veel mensen worden frustrated. En this is iets wat, en weet je, de vriendje dingen moeten nou stoppen. Want vriendje dingen draai onze economie niet, oké? En het probleem is dat heel veel mensen worden ingeburgerd, NT2 gedaan. Deze mensen zijn echt slim, omdat ze komen vanuit de Eindland. Die zijn echt slim. Maar deze mensen krijgen nooit de kans om te laten zien. Die gaat voor alle de opleiding, en die komt nooit aan de bak. Die eindigt bij de Kentucky of bij de McDonald's. Laatste dames en heren, Kentucky en McDonald's is voor schoolkinderen. Mensen die studeren. Oké? Doe het niet zoals het is in Amerika. Dat je zit bij Kentucky en McDonald's te gaan werken. Nee, het is voor schoolmensen. Mensen dat work and study. Young mensen. Oké? Als jij bent 25 en ouder, moet je echt niet bij McDonald's en Burger King en dat soort dingen gaan werken. Je moet in het werkgelegenheid. Fastfood restaurants is voor jonge kinderen die studie en wil bijbaantjes. Oké? En ik vind dat onze maatschappij moet echt gaan bekijken. Want ik zie alle de mensen komen in. En all of a sudden, die zit om te zeggen, oh ja, en de opvangcentrum is not, hey, ondankbaar hond. Ik bedoel, Nederlands hebben jullie ingenomen. Luister nou, waar je was niet beter dan Nederlands. En wat Nederlands hebben aan jullie om te geven, moet je gewoon dankbaar zijn. Oh, en dit en dit en dit. En dit is het Nederlands. Waarom gaan we altijd buiten over de grens gaan kijken en niet precies wat we hebben hier? Oké, daar moeten we kijken. Er zijn een heleboel mensen. Kom binnen, ingeburgerd, spreekt de taal. Maar nooit aan de bak gekomen. Oké? En als ik was niet anders, omdat ik was altijd zo, ik kan nog steeds mijn eerste sollicitatie herinneren. Zo, iedereen van alle afdelingen komt even langslopen om mij te bekijken. En ik denk, what the fuck? Ik kijk in de spiegel, ik kijk mijn lipstick, ik kijk alles. Ik denk, nou zeg. Nou. En dan ga ik in een gesprek. En dan was alles over waar ik ben geboren. Ik denk, nou. Op een bepaald moment, ik zeg, ja, het spijt mij, maar ik denk dat ik ben hier gekomen om te solliciteren voor de boekhouderfunctie. Weet je? En dat is het. En ik vind dat, kijk, wij zijn in de tijd de tijd dat wij zijn ingeburgerd, is dat we moeten de NT2 doen en we moeten opleiden. En ik ging snel door de trommel vanwege dat ik ben al in een ander land gestudeerd. En al in een andere taal gestudeerd. En we hebben zoveel mensen in Nederland, dat is ingeburgerd, Nederlandse, maar kom nooit aan de bak. En daar moeten wij gaan aan beginnen. Oké, daar moeten wij proberen om deze mensen te vullen in vakken. In de overheidsdienst, meer mensen. Oké, en in de dienst, dat hebben mensen nodig. Als je deze mensen trainen, omdat die is al slim. Maar als je gaat, dat een mensen verloor zijn baan, of whoever dat is, en je gaat ze even buiten papier te gaan oprapen, met de university en zijn dingen, dat geeft niemand wat dingen, dames en heren. Het is niet dat die mensen hebben niet gestudeerd en dat is het, dames en heren. We moeten hier even gaan bekijken. Oké? Het is niet dat de mensen hebben niet gestudeerd of wat. Het is niet goed opgeleid. Dat is zo doomachtig. En totdat jullie is in de positie gekomen, jullie weten niet hoe
dames en heren. Weet je, en het is niet dat jij wil niet aan de slag gaan. Sommige mensen kunnen gewoon zichzelf niet verkopen. En weet je, ik vind dat het is zwak voor de maatschappij. Maar het is zwak dat een mensen is heel opgeleid. Die kan heel veel dingen doen. Maar komt niet aan de bak omdat ze kan zichzelf niet verkocht, weet je. En dat is just zo eng, omdat het laat mensen frustreren en door frustration krijg je stress out en door stress dan kom je zoiets als in de war, omdat je weet niet wat je moet doen, omdat je weet, je begint te voelen dat je niet in de maatschappij gepast. Oké, en ik denk dat een heleboel mensen zit, als je bent niet in Nederlands geboren en je bent later pas en worden inburger in Nederlands. Niemand weet wat het is voor iemand dat is ingeburgerd. En deze mensen dat is ingeburgerd is meestal zeer slim, omdat ze hebben al gestudeerd, oké? Deze zijn mensen dat is gestudeerd, maar ze komen nooit aan de bak. En dames en heren, voordat we gaan over de grens, even iemand kan zoeken en mensen gaan brengen, omdat je ziet wat gebeurt. En ik zeg het tegen jullie, ja, jullie willen alle de Afghanistan even hier meenemen. Kijk, na een paar weken, oh, het is niet goed, en dit en dat. En weet je, ik vind mensen zijn gewoon ondankbaar gewoon. Omdat, ja, als je laat zien, Afghanistan was niet goed met Nederlandse. Je brengt ze hier, het is ook niet goed. Oké, werk met wie je hebt hier. Ik ga verder. Renewal, this is good. Resolutie, oplossing, come for some sort of a problem, some sort of a situatie. New renewal come in, oké. Dames en heren, ik heb in mijn lens geslapen. Ja, ik weet het, maar ik ben in mijn lens in slaap gevallen. En een beetje raar, ik heb ze uitgehaald, maar ja. Nou, mensen komen achter een groot deceptiveness, dat is gespeeld. Je komt achter dat een vis, kreef of scorpion heeft iets gedaan dat was niet door de boek. Deze is een visperson. En deze visperson heeft een fraud gecreëerd. Dit is leugen, deceptiveness, documentatie, informatie genomen aan de valse benodigheid. Sommige van jullie mensen worden gepakt omdat mensen recognize dat u bent degene dat geeft deze vis, kreef of scorpionnetje de informatie en documentatie, oké? Dames en heren, het is een prachtige maand voor jullie. Een situatie, wanneer ik kom op de werk en career, especially mensen die werken vanuit huis, werk en career, als je hebt je eigen ondernemer, dat gaat goed, oké? Removal. Daar is een vis, kreef of scorpion dat wordt van je leven direct weggehaald, oké? Omdat some sort of communicatie, documentatie, informatie, die recognize dat een vis, kreef of scorpion have some sort of a data, documentatie, informatie dat is niet van ze. Deze persoon wordt van je leven weggehaald. Problemen voor een vis, kreef of scorpion en zijn familie. Some sort of emotional problem. Onder de schermen, oké, omdat je financiële situatie zit niet goed, omdat sommige van jullie je zaak komen in problemen en dat soort van ding. Maar onder de veil en achter de veil van illusie, 88. Dus jullie hebben de energie van 88. Okay? 88 is de infinity van financial abundance. Dus maak geen zorgen over geld. There was mysticism in je geldhuis. Je geldhuis, heleboel chaos, confusie was in je geldhuis. Oké? Dus word voorzichtig daarmee. We gaan even kijken. Oké, dus we hebben de dame van de cadeau. De wacht en de rivier koningin. Nou, de energie van deze dame
Daar heb je een jonge man. En het heeft mee te maken met de wel. Oké? Als jullie weten wat wel is. Is ergens waar je zet je gedachten, je hoop, je droom. Oké? En vandaar manifest je. This is a month of manifestation. Oké? Dus dat is ook goed en positief. Dus in de eerste week, het is de energie van de zon. In de tweede week, het is de energie van de moon. De derde week heb je succes. De vierde week komt voor visgreep of scorpion. Sommige van jullie moeten een heleboel geld even gaan terugbetalen. Oké. En dat komt door dat een visgreep of scorpion heeft een heleboel geld genomen om de volste benodigdheid. Oké. Ik hou van jullie. Ik moet gaan. Namaste.